Het zou een nieuwe zoonose kunnen zijn, waar mensen rond geitenhouderijen nu ziek van worden. Ja, dat is een van de theorieën. Dat klopt. Daar is nog geen bewijs voor gevonden, maar dat is een van de theorieën. Ja. En er vallen weliswaar geen doden, maar longontsteking is allerminst een pretje. Nee, zeker niet, want een longontsteking kan gewoon gevaarlijk zijn als je daar... De meeste mensen worden daar wel echt ziek van. En als je pech hebt, beland je in het ziekenhuis. En als je ouder bent of een zwakke gezondheid hebt, dan kun je er ook aan overlijden. Dus ja, longontsteking is wel een ernstige aandoening. En als je iets kunt doen om dat te voorkomen, dan moet je daar denk ik zeker moeite voor doen. Het ging al eens eerder mis met geiten toen de grootste Q-koortsepidemie ter wereld uitbrak in ons land. We hebben in Nederland hele grote geitenbedrijven dichtbij dichtbevolkte gebieden. En ja, dan is het logisch dat je in Nederland dat een goede plek is in zekere zin om een grote Q-koortsuitbraak te krijgen. Ja. Follow the Money achterhaalde dat momenteel van de 2 miljoen Gelderlanders er 375 een verhoogde kans lopen ernstig ziek te worden, omdat ze binnen een straal van 2 kilometer van een geitenhouderij wonen. Ja, ik denk dat heel veel mensen helemaal niet weten dat ze vrij dicht bij een geitenbedrijf wonen. Als je hemelsbreed kijkt, ik kreeg toen in die tijd van die Q-koorts, kregen wij ook een brief thuis dat we op, minder dan 2 kilometer van een besmet bedrijf woonden. Terwijl ik helemaal niet wist dat ik in de buurt van een geitenbedrijf woonde. En ik denk dat dat voor heel veel mensen geldt dat dat zo is. 375.000 Gelderlanders is 1 op de 6. Ja, dat is natuurlijk een heel groot aantal en dat is denk ik ook echt iets wat we in Nederland, niet alleen in Gelderland, maar bijvoorbeeld ook in Brabant en in andere delen van Nederland zien. Dat we gewoon met heel veel dieren toch wel vrij dicht op heel veel mensen wonen. En dat kan wel degelijk, zeker in dit soort gevallen, een zorg zijn. De situaties met de geiten zegt iets over de risico's die kleven aan het feit dat Nederland het meest veedichte land ter wereld is. Nergens op aarde wonen meer dieren en meer mensen zo dicht op elkaar. Als je dicht bij heel veel dieren woont, dan loop je inderdaad meer risico dat er op een gegeven moment een zoonose komt waar heel veel mensen ziek van worden. De huidige coronacrisis maakt dat er meer bewustwording op gang komt. Ik denk dat mensen wel veel beter zich bewust zijn van wat een infectieziekte teweeg kan brengen, zowel bij mensen als in de hele bevolking. Ik denk wel dat de ervaring met corona, wat eigenlijk iedereen wel op een bepaalde manier geraakt heeft, dat wel helpt. Ja. Nu hoeft zo'n nieuwe zoonose niet in een Gelderse stal te ontstaan en die hoeft niet gelijk zo gevaarlijk als het coronavirus te zijn, of nog erger, maar het kan wel. Dat kan. Het kan zijn dat er een uitbraak komt met een virus wat een hogere mortaliteit kent dan corona. Dat kan. Ik denk dat we dat niet moeten onderschatten.